geografie van een dorp is een serie uitzending die we in de komende maanden bij de LON zullen gaan doen. Kenmerkend voor Nuenen is de snelle groei van de laatste 60 jaar na de Tweede Wereldoorlog voor wat betreft inwoners, straten, wegen, bedrijven en winkels. De derde in deze serie is een opname van de berg. De berg is een buitengewoon oorspronkelijk stuk Nuenen dat wij ook krijgen uitgelegd door 5 oorspronkelijke autochtone bergenaren. Ja, het is een nieuw onderwerp in de serie Biografie van een dorp, de berg. Een heel belangrijke straat. En op deze berg is Frenk van Maasakkers, ook een autochtoon, geboren en getogen hier. Frenk, vertel eens, we staan hier bij nummer 2. Wat was dit? Nummer 2 is het pand van Rasus, de directie van de houtfabriek. Ik heb hier eigenlijk altijd gewoond. Het is in eerste instantie gebouwd in 1930 ongeveer. Smaller dan het huis. Ja, he? Smaller. Het huis Erika was alleen maar het smalle gedeelte. Later is de erker bijgebouwd. En op een gegeven moment, rond 1954, is het linker gedeelte bijgekomen. Ja. En er is de zoon Harry gaan wonen. Harry Razens. En dat was inderdaad een van, ook van de directieleden geworden bij het Razens houtfabriek. De houtfabriek, ja. Ja, een begrip. He. Ja, zo is het. We komen nu bij het tweede pand op de berg, Frank. Nummer 6. Berg 6, ja. En, wie woonde hier? Nou, berg 6, daar woonden eigenlijk de dames Koen. Ja. En die waren in de 50e jaren hier eigenlijk met z'n tweeën. En die deden het runnen, het postkantoor. Ah. En het postkantoor, heel belangrijk. Dorp. Ja. Het postkantoor, daar was ook werkzaam Lucia Prinsen. Dat was eigenlijk een beetje het bekende persoon ook die inderdaad dus de behandelingen, het inschrijven in de boekjes deed, postzegels en al de verwerking. Ja, leuk. Ja, ja, kijk, dit was eigenlijk het punt waar het postkantoor was. De ingang. De ingang. Ja, nu is het helemaal aangepast. Er was een deur en een raam. Er was het post, telegraaf, telefoon, zoals het eigenlijk ook daarboven stond. Ja. De PTT van toen dat eigenlijk. Uitdrukking kennen we niet meer. Nee. Zo is dat. Ja, we zijn hier bij berg 8. Berg 8 is eigenlijk het oude pandje van de toenertijd van Piet Kuiten. Piet Kuiten. Piet Kuiten, dat was eigenlijk een beetje de dorpslager. Die ging bij heel veel mensen zelf particulier slachten, thuis, op de ladder. Hij deed ook vrij veel messen slijpen, bijvoorbeeld bij Van Overbrugge en zo. Dus ze slagen, want daar was hij toch wel eigenlijk wel goed in. Mini van Peter. Ja, daar was hij. Nadat zij hier in gewoond hebben, heeft de familie een Nieuwenhof en Domen nog ingewoond aan de zijkant. Ja. En er is toen de eerste sportzaak van Nuenen ingekomen van Van Kruiswijk. Oké, okay. Ja, dat kan ik me nog herinneren. Ja. En na Van Kruiswijk is eigenlijk het bloemenwinkeltje erin gekomen. Hmm. De jongens uit Schijndelde, geloof ik. Ja. En die deden dan bloemstukken maken, ze steken in steken. Mooi stuk. Ja, je kon de bos krijgen zoals je hem hebben bouwen. Ja, maar ja, ze kent ook bijna iedereen toen ze hier en nu weg gingen. Ja. Nou, en daarna is eigenlijk het pand gesloopt en de familie Schepers heeft inderdaad hier een nieuw pand gebouwd. Ja. En die wonen boven. En nu hebben we er inderdaad een handelwinkel in. Ja. Ja. Nou komen we bij een heel belangrijk pand voor jou. Het geboortehuis. Het geboortehuis van mij, ja. Vertel eens. Het is, hier hadden we inderdaad de fietsenwinkel met kuiperij. Ja. En aan deze kant was de kuiperij. En daar werden grote tonnen en olievaatjes, botervaatjes, werd alles gemaakt. Daar hebben we nog een mooie foto van. Daar een mooie foto. We hebben ook hele grote tonnen die gebruikt werden voor de ververij bij Van Asten en in Helmond. Flisco, die hebben dus die vaten gebruikt voor het verven van de stoffen. Hm. En dan hier langs hebben we inderdaad de winkel zelf. Dus de haardenkachels, fietsen en allemaal die er verkocht werden. Ja. Tot wanneer hebben jullie hier gezeten? We hebben hier gezeten tot 1972. 1972. Ja. Net in mijn tijd. Ja, ik ben hier van 71. Hè? Ja, hier berg 12, dat was eigenlijk de winkel bij ons thuis. Hè, fietsen, kachels en zo. Maar langzaam. De huidige 10 en
naar 12 toe. Ja, ja, maar 12 is eigenlijk doorgeschoven nu naar eigenlijk het pand van Smulders hier langs. Ja. Vroeger was hier een tuin en de heg van mevrouw Rooijakkers. En er is nu eigenlijk een huis tussen gebouwd en dat nummer 12 is doorgeschoven naar hun toe. Mario Smulders. We vinden het leuk dat we nou ook een vrouw hebben die ons rondleidt over de berg. En je hebt me beloofd dat je het ook op zijn Nunes doet. Gij gaat het dus op zijn Nunes doen. Dat wou ik wel proberen, Jan. Ja. Ja. En doe ik het goed? Nou, je begint het al een beetje te kennen. Toch, ja. na 40 jaar. Ja. Ja. Vertel eens, nou, wat gaan we doen? Ik wilde het hebben over de nummers 12 tot en met 22. Ja. Dat is een interessant stukje. Dat zou best, ja. Ja. Om te beginnen hier bij nummer 14. Ja. Daar stond vroeger een boerderij. Vroeger moet ik nou zeggen, zie je. Ja. Ik moet af en toe ook nog even oefenen. Vroeger stond er een boerderij. En die boerderij die liep van nummer 12 tot nummer 20. Ja. Eén boerderij? Eén boerderij met een stuk grond erbij. Hm. En dat waren van de familie Kuiten. Kuiten? Ja. Familie... Die naam heb ik meer gehoord. Ja. Jacobus Kuiten... De lettere Monsieur Kuiten, ja. Die is hier geboren in 1799. Ja. Dat kun je nog zien, want ze hebben hier daarvoor een steen in de muur gemetseld. Ja. En dat waren een bijzondere mens. Hm. Het waren een slimme jongen en die heel wat geestelijke titels op zijn naam. Hm. En in het titel heeft hij gekregen van paus Pius de IX. Oh, mooi. Maar, in 1800... Dat weet ik niet. Nee, nee. Ik weet wel dat hij een presidentstitel heeft gekregen in 1861 van de congregatie van JMJ, de zusters. Jezus, Maria, Jozef. Krek. Ja, kijk, dat weet ik ook nog. Ja. Ja. Nou, en die titel, dat waren voor nu een hele belangrijke. Want toen hij in 1861 president daarvan was, van JMJ, toen wilde hij heel graag de Nune, zijn geboortedorp, samenbrengen met die congregatie. Hmm. En weet je wat hij toen gedaan heeft? Hmm. Hij heeft een boerderij en een stuk grond en nog flink wat geld, heeft hij testamentair overgemaakt aan JMJ. Ja. En het schoonste van alles is dat nou in 1917 heeft JMJ dat weer verkocht aan mijn opa. Oh. Frans Smulders. Daar kom jij in beeld. En opa. Ja. Mijn opa, Frans Smulders. En aan de familie Johan Rooijakkers en Hanneke. Hm. Nou, en later toen hij dood is gegaan, toen heeft Wout Smulders de plekje gekocht. En Wout was de oude wethouder van Nune. En vroeger was het heel anders om wethouder te zijn als nu. Hm. Ze kenden iedereen van het dorp. Ja. En het dorp kende ook allemaal de wethouder. Ja. Nou, en Wout Smulders, die had ook nog heel veel meer talenten als alleen wethouder. Ja. Hij waren een duivenmelker, met heel goede duiven, daar won hij veel prijzen mee. Hm. En dan was hij een grote muzikant. Oh. Hij was een dirigent van veel blaasorkesten en fanfares over hier in een omgeving. Hm. En zijn zoon, die woont nou op nummer 12. Ja. En dat is dus in een hof gebouwd. Nu nog, die woont daar nog. Ja? Die woont daar nog steeds. Ja? En dat is in een hof gebouwd van nummer 14. Ja. En die heeft het stukje overgenomen van zijn vader. Het stokje. Het dirigentstukje. Stukje, ah ja. Ja. Zeg, en nou lopen we naar nummer 16. Ja. En wat is daarover te vertellen? Ja, nummer 16, 18 en 20, dat waren dan dat stuk waar onze opa in 1917 gekocht had. Ja. En er waren drie huisjes. En nummer 16, wat ik nog weet, dat was van 1953, woonde daar Mr. Kees Verhoeven. En die waren getrouwd met een dochter van ons opa. Hm. Mister. Ja, mister. Ja, ze, ja. Ja. En ja, jij wilt natuurlijk zeggen meester. Ja, meester. Ja. Ja, meester. Maar op zijn Nunes was dat mister. En mister, hij was dus mister op de Aloysiusschool. Ja.
En er waren nog een heleboel misters die hier op de berg woonden. En er waren aan de overkant de hoofdonderwijzer, Grimberg. Ah, Mr. Grimberg, ja. Ja, en Mr. van Borkel. En de koorschenger en onze beroemde mister van vroeger waar, Gratje Peters. De koorschenger bij de Dames van Dijk. Het was dus een hele intelligente straat. Het was een intelligente straat, Jan. Ja, ja straat, straat, hè. Ja. Straat. Nou, op nummer 20, ja. Daar ben ik dan geboren. En daar waren vroeger de slachterij. Ja. En onze opa, daar waren ook in een veehandel. En onze vader hadden allemaal overgenomen. En later onze Frits, mijn broer. Dus het is al heel lang in Nune, de slagerij Smulders. En er werd aan huis werden geslacht? Ja. Wij hadden achter de winkel, daar waar de worstmakerij. Daar werden alle worsten zelf gemaakt. Ja. En daarachter waren dan de slachterij. En in de slachterij werden dan iedere week koeien geslacht en verkens. Nou, en die koeien die stonden dan achter op de plaats aan een pool. En dan kwam de keurmeester en die zette er een stempel op. En dan werd hij het slachthuis in getrokken. Ja. En dat waren niet altijd even handig. Nee. Want in een keer waren we rennen kwijt en die hebben we teruggevonden voor de showroom van Garage de Rooi. Ja, in het park. In het park, ja. Dus die waren een heel eind gaan kuieren. Nou, en dan achter de slachterij hadden we weer de rokerij. En daar rookte onze vader en opa en onze Frits de hammen en het rookvlis. En daar kwamen ze van heinde naar verre. Kwamen ze te halen, want daar stonden we onbekend. Kwaliteit. Ja, en om de zult. Ja, jij weet misschien niet meer waar zult ja, is. Ja, zult, ja, vertel eens. Ja, ja. Was zuur, hè? Ja, je had zure zult en gewone zult. Oh, ja. En, dat wordt tegenwoordig niet veel meer gegeten. Nee. Je kent het onbekend nergens meer die zult van onze vader kopen. Nou, en dan was er nog een verhaal. Onze vader, die had een keer een nije fiets. Ja. En die moest hij bij de boer, als hij een koe wilde kopen, moest hij die verstoppen in de sloot. Ja, want dat zag er te luxe uit. Ja, want dan kon hij geen koe meer gekocht krijgen. Nee. Want dan zie je de boeren, die hadden van ons centen gedaan. Ja, ja. Nou, en de winkel is dus heel vaak verbouwd. En steeds werd hij moderner en moderner. Dat heb ik nog meegemaakt, hè? Ook ja, in de, ja in die 40 jaar dat ik hier woon, ja. Ja, ja. Nou, en toen is de winkel verhuisd naar nummer 18. Ja. En later mijn broer, omdat ja, de slachterij steeds minder in het beeld kwam door alle supermarkten, heeft daar een restaurant van gemaakt. Ja. En nu zit er dan op nummer 18 en 20 restaurant Olijf. Lekker, ik heb er pas nog gegeten. Oké. Zo, en nou komen we dan bij nummer 22. Ja. Dat waren ook een heel mooie boerderij. En die waren van Jantje Royakkers. En later is hij overgegaan naar Janus Gevers. En Janus Gevers, dat waren een boer met paard en kiepen en verkens en een hoop grond erachter, weilanden in een ekker. Ja. En Janus, die deed aan eenspan paarden. Dan ging hij zondags naar concours. En dan won hij heel veel prijzen. Ja. En dan kwam hij zondagsmiddags heel triomfantelijk hier door de stratje in gereden met zijn pert en wagen. En dan had hij weer een strik op zijn pert zitten en een grote beker in zijn hand. Aardappeletersteegje was dat, ja. Ja, vroeger heette dat ook niet zo. Dat nee. Die naam hebben ze later pas gegeven toen het hier een steegje werd. Nou, en ik heb toen als kind heel wat vaker gezien dat een hengst kwam hè, om het pert te dekken. En dan zag ik later weer dat het veulinke geboren werd. Ja. Zo heb ik ook wel heel wat kalfjes geboren zien worden hier op de boerderij. Ja. Nou, en Janus, die heeft ook nog meegeholpen met de rouwverkaveling. En dat betekent dat grootgrondbezitters, die gaan dan kavels hier in de Ekker. Dat is het stuk grond waar helemaal deur liep tot achter aan Valen, zo noemden ze dat. Ja. En die ruilverkaveling, dan deden ze die stukken kavels verruilen met elkaar. Maar ze moesten er allemaal bitter van worden. Ja, ja. Nou ja, dat is nog zo, hè? Ja, dat is, ja. Meestal is dat nog ja, wel ja. Zo, ja. Ja. En
Ja, op de Nekker is dan, zijn heel wat huizen gebouwd en het bejaardencentrum De Akkers. Ja. En flats, weten ook wel, die zijn er ook al in Nuenen gekomen, hè? Ja. Ja, en dan waren het zo. Een van die dochters van Janus, Elma, die woont nog in Nuenen hier. Ja. En die is getrouwd vanuit huis. En hij Toon Verlieshout van Berg 9. Ja. Die was taxichauffeur. En die stond goed te kijken of de slip van Elma's allemaal goed hing. Ja. Want die wilde toch de bruid schoon in de taxi naar de kerk vervoeren. Dat waren een zorgzame taxichauffeur. Nou, en toen is die boerderij overgegaan naar de Boerenleenbank. Boerenleenbank, ja, dat kan ik me goed herinneren. En nu is het medisch centrum. Ja, en dat waren een van de laatste twee boerderijen hier nog in de straat. Want de Van Huizing, dat waren de allerlaatste boerderijen die afgebroken waren. En Hannes Verlieshout, dat waren een mens. Dat waren de vader van de taxichauffeur. Ja. Die stond wel eens vaak in zijn onderbox op de straat met een grote dikke stok in zijn hand. En dan soms vatten die omhoog en ik weet nog dat hij zei van, ik maak me zorgen voor de toekomst. Ja. Straks zullen er geen boeren meer in Nuenen zijn, zit hij dan. Ja. En hij heeft nog gelijk gekregen ook. Ja. Want je ziet, Jan, alle schone boerderijen. Het is een stad aan het worden, hè? Ja. Ik vind het erg dat het zo geworden is. Het doet me nog steeds zeer. Niet te somber. Te zeer aan mijn hart en Nuenen zo veranderd is. Ja.